Dan gaan we naar het gebouw van de Westrom, want daar werd vandaag een project afgesloten. Een aantal medewerkers die lid waren van het schoonteam Remun, die zorgen ervoor dat Remun er net gaat schoner weer bij ligt. Kijk maar eens met. Dit is het team Schoon Remun. Dat zijn mensen met een verslavingsproblematiek. En die werden eigenlijk als een soort dagbesteding ingezet voor het zwerfhuilproject in Remun. Dus die prikken de troep met anderen neergooien eigenlijk in Remun. Daar kregen ze €1 per uur voor. Dus ja, wij werken nog voor tegenwoordig. En tegelijkertijd mogen ze allerlei cursussen volgen. En vandaag is de uitreiking van het certificaat EHBO. Dus we hebben een EHBO-cursus gevolgd, wat heel belangrijk is, ook voor haar gezondheid en haar veiligheid. En nou, het zijn gewoon geweldige mensen dat ze dat allemaal presteren. Hè? Ja, daar. Is die Bastiaans. Ja, dat ging wel het mis zo met die certificaat. Ja, helaas. En het leuke is dat Pascal Cox het zelf ontdekte. Er stond een foute naam onder zijn certificaat. Dus iedereen had getekend, maar hij zo. Dat is geweldig. En helaas stond de foute naam op alle certificaten. Maar dat is geen probleem. Voor heb ik gezegd, we doen het gewoon nog een keer over. Weer met koffie, weer met fly. Want dat verdienen ze. Het team gaat door, hè. Dus een paar dagen in de week zijn ze bezig met zwerfafval prikken. En ze werden daar begeleid en mogelijk werd gekeken of ze kunnen doorstruimen. Pascal Cox is al doorgestruimd naar de Westrom. Dus daar waar er mogelijkheden zijn om door te struimen, dan werd dat gestimuleerd om de mensen op die manier meer perspectief te bieden. Is dat ook het doel van deze? Wat mij betreft heeft dit project 2 doelen. Eén is om de mensen een dagritme aan te leren en een dagbesteding te geven. Want dat is beter dan dat ze ergens gaan zitten of hangen en een doelloze dag hebben. En het tweede is inderdaad wel, als we ze kunnen stimuleren en motiveren om door te struimen, dan is dat zeker winst. Ja, we horen wel geluiden, maar ja, vooral zelf dat het doorgaat. We zijn er heel blij met, we gaan lopen door de stad, we doen gaat truc. Mensen zeggen ook het fijne geloop. En we hebben een bezigheid. Het zou een beetje zuin zijn als het gewoon wegging. Ja, want wie lang heeft het project nog geduurd? Ja, ik zelf doe nu het 3e jaar en wat ik weet van de anderen een jaar of 5. Dus toen wil ze gewoon hebben dat het doorgaat? Dat hoort gewoon in Remun. De voorlopige de week, dat hoort gewoon bij Remun. Sommige mensen zeggen gewoon dat €1 dat het heel weinig is. Ja, maar dat is altijd, financiën is altijd weinig. Ik kan ook zeggen, ik heb beleefd €4, maar ik krijg gewoon. Dat is de gemeente, maar we zijn wel blij met €1. Zeg even tegen de burgemeester dat het er maar door moet gaan. Burgemeester, laat ons bestaan.